Vervolgen hier de officiële Limburgse spelling 2003. Deze keer met een gastspreker uit Bezel. De vorige keer hebben we het gehad over de ei van beer en de ei van ves. Je ziet het. Bij de ei staat de A weer voorop. En bij de ei loopt het stripje van linksboven naar rechtsonder. Deze keer gaat het over de twee klanken ie, oe en ue. Dat is speciaal gaat voor de mensen die ruivers en bezels spreken. De klanken die vandaag behandeld werden komen niet voor in de dialecten van Leven, Neel, Remun, Zwame, Herte, Melik, Berg, Herkebos en Vlorep. In andere plaatsen klinken deze klanken duks net een beetje anders. Dus moeten ze weer net get anders geschreven worden. Maar hier gaat het alleen om het bezels en het ruivers. Het Iers gaan voor het hebben over de woord met ie. Je ziet dat er Iers een ganse i staat en dan een e met een trema erop. Tegen trema zeggen anderen deelteken. Trema of deelteken betekent altijd links van mij verandert de klank. Voorbeeldwoord met ie. Hiep. Twieën. Schnieën. Zie je. Eeuw. Dan de oe. Voor de oe gaat dezelfde redenering op. Je ziet dat daar een oe staat met een e erachter. Weer staat daar een trema of deelteken. Dat betekent links van mij verandert de klank. Voorbeeldwoord met oe. Kroeën. Poet. Roet. Roes. Tot slot de ue. Voor degene die goed kijkt, staat hier dat de klank moet zien. Hier is een u en dan een e erachter. Voorbeeldwoord. Puet. Druig. Rueske. Buenke. Buurtje. In plaatsen wie remun en zwame komen de ie, de oe en de ue niet voor. Ook in Sittard huurt ze die klanken niet. Men denkt dat die klanken door vroeger wel geweest zijn, maar dat ze door de verstedelijking in de 19e eeuw eruit gegaan zijn. Ook in Maastricht komen ze niet voor. Kijk maar. Twee roei ruskes. Zo, dat waren de twee klanken ie, oe en ue. De volgende keer gaan we het hebben over ei of ei en au of au. Je kijkt toch ook weer?